vind dat het goed meevalt. Heb je nog veel last van stotteren? De ene keer wel, de andere keer niet. Ja. Maar mijn geheim is dat ik me daar geen klote van aantrek. Ja, dat is zeer Het grote voordeel van tv-communist is dat mensen die dus niet weten dat ik stotter. Ik moet dat niet meer uitleggen. Dat scheelt een kwartier. De andere bekende stotteraars zijn Marilyn Monroe, Bruce Willis, Winston Churchill en die zanger van Boney M, hè, van Oké, dames en heren, de televisie.